Xyla-Care is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Goedendag, vandaag zijn we op Kwaku in Amsterdam, in de Bijlmermeer. Het multiculturele hart van Nederland. Vandaag ga ik u meenemen in bijzondere verhalen van artiesten, bezoekers en bewakingsmannen. Dus als u tijd heeft, gaat u met me mee. Kom. Ik wil tijd maken voor jullie, maar ik heb geen tijd, want ik ben met 2 dames daar. Oké. Love mensen. Je hebt tijd, maar tijd snel. Next time, hè? Ja. Kom ik wel goed in. We gaan nu de drukte in. Loopt u met me mee? We gaan even kijken wat er gebeurt hier. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, wel nee. Hoe is het hier zo op... Geweldig, Ja? geweldig. We zitten op ons eten te wachten en we waren net bij de voetbal. Het is gewoon helemaal leuk. Ja? Hey, maar, is het je eerste keer? Eerste keer. Iedereen zegt dat je moet hier naartoe komen, je moet. En nou, eindelijk hebben we het gered. We komen net uit Leiden. Uit Leiden? Uit Leiden en we zijn blij dat we hier mogen zijn. En hoe ben je dit op het spoor gekomen dan? We hebben heel veel vrienden van de Surinaams. Ja? En mijn maatje die zit hier, die hebben een ongeluk gehad. Want wij hebben net visite gemaakt bij hem. En hij zegt, Dino, ram met die jongen hier naartoe. Het is Kwaku de laatste dag. Je moet er genieten, je moet hier naartoe komen. Okay. En nou zijn we hier. En wat is het meest gedenkwaardige wat je hebt meegemaakt? Het meest gedenkwaardige wat ik meegemaakt heb hier vandaag. Voetbal en het eten. Voetbal en het eten. En de mensen zijn gewoon super gezellig. En wat ga je nog meer doen? Ik weet het niet, we gaan het ons verrasje laten. Oké. We zijn net aan de begin. Even de rondje gelopen en we gaan nou die kant op zo meteen. Maar even wat voor de bouwkie. Helemaal goed. Hey, ik vermaak je. Hey, dankjewel. Een goede dag, hè? Hey. Boom. Oké. Goedemiddag. Cultuur TV, een beetje naar de zin? Ja hoor, Ja? zeker. Ja, eerste keer hier? Nee, 25 jaar geleden was ik hier voor het eerst. 25 jaar geleden. Met zijn opa nog, toen hij nog leefde. En al die tijd ben je hier blijven komen? Ja, tuurlijk. Ja. Oké, Ja, dan. maar- Wat trek jij? Wat trek jij dan? Ja, sowieso het eten. Maar de cultuur ook. En, ja, mijn vrouw zit zelf nu met gips thuis, die heeft de voet gebroken. Maar zij is Surinaams, dus vandaar dat ik als jongen van 19 met mijn schoonvader hier mee naartoe genomen werd. Dat het nog allemaal
met zeiltjes was in het park, tentzeiltjes en alles. Ja. En sindsdien elk jaar gewoon. Ja, man, je blijft genieten, hè? Ja, tuurlijk. Ja, blijft zeker. gaan, man. Met mooi weer altijd, toch? Geniet ervan, hè? Ja, jullie ook. Heeft u het naar uw zin? Hoe is het met u? Met mij goed. Ja? U bent op Kwaku. Ja. En wat trekt u aan Kwaku? Nou, al die culturen bij elkaar, lekker eten. Ja? Ja. Culturen bij elkaar. Ja. Mooie mensen Multicultureel, mooie mensen, mooie mannen. Ja. Geen geheimen? Nee. Wil je niks met me delen? Nee. Niet, Nee, er is niks om te delen. Nee? Nee. Mooie brilletje op trouwens. Ja, dank je. Oké dan, ziet er goed uit. Dank je wel. Ik hou van pink. Nou, dank Je je. ziet erg pink. Nou, dank je wel. Vermaak je. Dank je. Dankjewel. Maar ik geloof dat jij het gaat doen. Ja, meneer? Oké, voor de record, hoe heet je? Morgen. Morgen. Hey. Ja. Oké, je gaat hem doen Ja. en je gaat het record vastleggen. Oké. En daarna wil ik weten hoe je je voelt. Oké. Go boy. Ja. Hey, wat zei je? Record? Nee, ik weet niet of het een Record. Dat moet je even vragen natuurlijk. Maar hoe kom je hier terecht dan? Hoe kun je terecht? Ja. Met mijn vrienden en familie. Oké, vrienden, familie, kom je hier vaker? Ja, vorig jaar ook geweest. Vorig jaar. En Ja. Vertel, hoe was het vorig jaar in vergelijking met dit jaar? Nee, dezelfde vibe. Leuke Zelfde vibe? Altijd leuke vibe hier. En wat doe je dan? Wat kom je eten? Lekker eten, genieten. Ja, een beetje dansen? Nee, dat kan ik niet, maar... Je danst niet? Nee, dat is aan de moeilijke kant voor mij. Nee, natuurlijk niet. Maar wel gewoon lekker. Als je zo kan springen, dan kan je dansen, hè? Nee. Geloof me. Vraag mijn vrienden, maar die... Zijn dat je vrienden? Hij kan heel goed dansen. Hij kan heel goed dansen. Hij is, ja? En wie zijn jullie? Ik weet niet, ik ken hem niet. Ik weet niet wie dat is, hoor. Dus hij betrekt jullie in een situatie... Ja, zomaar kijken, hij vluchten. Hij loopt gewoon weg. Hé man, heel veel plezier, hè? Dank u wel. Oké dan, zo. I said that Tommy God, I mean no foul, I beg it, cluck, yeah. Somewhere hate you, pretend they love you now. Goedenavond, goedemiddag meneer. Cultuur TV. Hoe is het? Goed. Nou, zin. Heel lang misschien. Ja? Komt u vaker hier zo? Komt u vaker op Kwaku? Heel vaak. Geniet u een beetje van het feest? Van de eenheid hier zo? Heerlijk. Heel goed. Ja. Oké, dit klinkt hard, hè? Ja, Ik begrijp het ook zo. U bent op Kwaku. Helemaal geweldig. Ja? Kwaku is anders geworden, maar het is helemaal geweldig. En wat is er anders geworden? En ja, het is niet de Surinamer van toen, die zie je niet meer. Omdat je zo duur moet betalen om binnen te komen. Dus de doorsnee Surinamer kan niet meer komen hier. Oké. En je ziet de hele bevolking die hier komt, is nu anders. Hij is ook mooi om mee te maken. Ja, en het is natuurlijk ook logisch, want die beveiliging moet ergens van betaald worden. Daarom. En kijk, ik zeg tegen mijn vrouw, het duurt maar 4 weekenden, dus ik wil het niet missen. En als je een Sarama bent, dan ben je er. Ja toch? En nou, ze hebben het, ja oké, duur. Je moet betalen. Maar zowat, het is maar 4 weken. Dat is helemaal geweldig. Ja. Maar u komt hier zo ieder jaar? En maar ik woon nu 46 jaar in Nederland en ik kom altijd hier. Oké. En wat trekt hier zo? Wat trekt u? Ja, de verscheidenheid aan bevolking, hè. Muziek, eten, drinken. Dat is hartstikke leuk. Het mengsel van mensen. Ja. En mag ik vragen waar u vandaan komt? Waar is het? Waar u vandaan komt? Van Suriname. U bent uit Suriname. Oké. En volgt u het nieuws een beetje in Suriname? De gebeurtenissen van de afgelopen tijd? Jawel. De verkiezingen bijvoorbeeld? Ja, ik heb het gevolgd helemaal, ja. En wat is uw visie op wat er is gebeurd? Er is een nieuwe regering. Weet u, ik moet eerlijk zeggen, ik had nooit verwacht dat de NDP zou winnen. En de mensen geven af op de NDP, maar ik zeg, geef deze regering een kans. Want ze hebben eerlijk gewonnen.
En ik heb ook gezegd op Facebook, wat vernietigd is in 45 jaar tijd, kan je nooit binnen 5 jaar rechttrekken. Dus geef deze regering de kans. En ik geloof dat het goed komt. Het zal even duren, maar ik geloof het wel. Jawel. En wat zijn de speerpunten die volgens u zouden moeten worden aangepakt? Weet je, ik was in oktober naar Suriname en ik heb met een paar mensen gesproken. En ik heb zo'n mensen gezegd, kijk, als het echt zo is dat we zoveel geld straks gaan verdienen uit de aardolie, dan zeg ik als eerlijke, hardwerkende Surinamer, dan zeg ik, je zou eerst de infrastructuur van Suriname moeten aanpakken. Infrastructuur, gezondheid, onderwijs. En dan heb je drie speerpunten die het land echt omhoog kunnen krikken. Als je daarmee begint, dan komt het helemaal goed, denk ik. Maar de mensen moeten hun de kans geven. Kijk, wij weten allemaal het is fout gaan in Suriname. Maar fouten kan het niet gaan. Het is, de afgelopen regering heeft zoveel beloofd, maar ze hebben uiteindelijk helemaal geen moer gedaan. Dus ik zeg, geef deze mensen de kans. En ga niet meer lopen vitten op wat Bouters gedaan heeft. Dat is geweest. Die man is overleden. En ik zeg ook, eigenlijk, NDP heeft gewonnen, eigenlijk door de dood van Bouterse. Dat heeft de mensen bij elkaar gebracht. En ik geloof oprecht, echt, dat het goed komt. En we moeten niet zo verdeeld zijn in het land. Het land is vreselijk verdeeld. En de mensen moeten echt bij elkaar komen en deze regering de kans geven. Ik heb de hele ministerploeg zo'n beetje gevolgd. En het geeft echt aan de mensen die in het land wonen. Dus laat ze hun schouder eronder zetten en laat ook geloven dat het goed komt. Dat komt goed. Vind ik een mooie conclusie. Mag ik u danken voor het hele prettige gesprek. Maar het belangrijkste, Michael Clare is there. Mag ik een applaus voor deze spontane dame, lieve mensen? Michael Clare is there. Dank u wel, lieve. Ik ga terug, want ze zijn los, hè? Ja, goeiedag. Hey, vermaak je? Ik vermaak me prima. Kijk, allemaal gezellige mensen. Dus dankjewel. Maak jij ook een beetje? Nee, ja, ik vermaak me uitstekend hier zo op Kwaku. Ik praat met jou, ik kijk naar al die mensen. Die mensen, het is een en al feest, die mensen vermaken zich. Jij vermaakt mensen. Absoluut. Je bent een entertainer. Dat heb je gezien. Ja man, dankjewel. Dankjewel, veel plezier. Hey, doe je ding hier zo, hè? Oké. Hoe gaat het met u? Geweldig. Met al mijn landgenoten. Ik geniet. Ik kom pas uit Suriname en dan is het leuk nog een beetje. U straalt. Goed, ja. Heel leuk. Bent u hier alleen? Nee hoor, met de familie, maar ze is wat gaan drinken gaan halen. En komt u hier ieder jaar? Wat zegt u? Komt u hier ieder jaar? Ja. U woont in Amsterdam? Ja. Denk je thuis? Ik wel. Ja? Ik woon hier al bijna 62 jaar. Ik ben al oud. Maar tussen mijn eigen mensen, met mijn eigen mensen. U drinkt de cultuur? Jawel. Ja. En met haar? Oh. En is dat een vriendin of is dat je zus? Nee, dat is mijn nicht. Dat is je nicht? En jullie zijn altijd met z'n tweeën? Ja, zij is de oudste dochter. In Amsterdam zullen ze zeggen? En op een hele goede man. En wat doen jullie wel vaker dingen samen? Ja. Zij kwam hier altijd, met haar vader kwam hier ook altijd. Voetballer Michel Kruin. De voetballer Michel Kruin. Dat is haar vader. Dus zij komt ook al jaren hier. Je ziet er zo mooi uit, met die hoed en die bril. Het is echt een mooi plaatje. Ik ga ervan blozen. Ik ga zeggen, geniet van de dag. Ik geniet ervan. Hij zit toekomst in ons allebei. En vraag nooit, maar die voor mij is blij. Want hij weet
bent op Kwaku hier zo? Jawel. En, u eet, u drinkt, u danst? Ik doe van alles. Ja? Ik ben uit. U bent uit. U woont in Amsterdam? Nee. Oeh, u komt van ver. Zoetermeer. Zoetermeer is ver. Ver. Suriname is ver. Ja, oké. Fietsend is alles ver. Bijvoorbeeld. Maar u komt hier ieder jaar? Nee. En waarom niet? De afstand. En ja, naarmate je een beetje ouder wordt natuurlijk dan... Ouder? U wordt ouder. Ik ben al een gepensioneerd hoor. Misschien lijk ik er niet op. We gaan lekker op de Hollandse toer. We zijn warm. You don't crack. You don't crack. Je snapt het. Ben je alleen hier? Nee, met mijn dochter en een paar vrienden. Oh, oké, met feesten en zo. En dan ga je doe je vaker samen dingen? Jawel. Je weet niet hoe lang je nog hebt. Dus, elke minuut telt. Zeker weten. Je komt uit Suriname, neem ik aan? Jawel. Heb je een beetje de situatie in Suriname een beetje gevolgd? Jawel. Wat zijn je gedachten over de nieuwe regering? Kijk, hoop ja. Ik hoop dat het beter zal gaan. Want iedere verkiezing hoor je dit, hoor je dat. Maar als ze eenmaal zitten, rotzooi. Eén en hetzelfde, rotzooi. Dus ik hoop dat deze het beter doen. Je geeft ze het voordeel van de twijfel? Jawel. De vorige was rot. Dus deze geef ik een kans. En wat zou je willen zien dat ze doen? Nou ja, ze heel veel moeten doen. Gezondheid, de criminaliteit, de onderwijs, noem maar op. De kinderen moeten een toekomst hebben. Maar met wat er... Laat me het zo zeggen. De afgelopen 50 jaar, Suriname is 50 jaar onafhankelijk, toch? Maar ze hebben 50 jaar stilstand gehad. Want geen van ze die zijn gekomen, hebben iets gedaan, of iets veranderd. Allemaal rommel. Dus ik hoop dat deze wat doet. Hopen. Voordeel van de twijfel. Zeker weten. Ik gun het ze. Ik gun het ze van harte. Ik ben er vandaag op morgen niet, maar mijn nakomers moeten het beter hebben. Hartelijk dank voor dit fijne gesprek. 40 jaar zo. Ja, dat is 40. Ja, maar niet bijkomen. In Amsterdam al de tijd? Waar hier? Woont u in Amsterdam? Ja. Hoe lang mag ik, als ik vragen mag? In Nederland of Amsterdam? In Nederland. 56 jaar. 58 jaar? 50. 56 jaar. En hoe bevalt het hier? Het bevalt me goed. Ja? Nou, dat zou ik niet blijven. En begrijpelijk. En, ik ga ook naar Suriname hoor. Elk jaar ben ik in Suriname. Dus u houdt van Suriname? Oh, ik ben daar geboren. Ja. Schiphol, Zaterdag Schiphol. En wat zijn er dan de verschillen volgens u tussen Suriname en... Verschillen? De verschillen Suriname en Nederland? Op welk gebied? Op elk gebied, politiek, maar het is sociaal. Sociaal? Ja, je kent Suriname toch? Ik ken Suriname. De situatie van Suriname? Jazeker. Oké. Maar ik bemoei niet met politiek. Nee, er is een nieuwe regering. Met politiek. Oké, maar wat gebeurt er dan? Er is meer dan politiek, toch? Ja, ik ga niet van het leven. U bent op Kwaku? Ja, ik ga niet van Kwaku. Bent u niet van Kwaku? Ja, tuurlijk. Kijk, hoeveel mensen. Wat doet u hier zo? U neemt een kiek. De eigenaar. De eigenaar. De eigenaar. U bent de eigenaar? Ja, maar ik heb het overgedragen aan mijn zoon. Oh, om deze tent? Deze? Ja, cola cream. Ja. Dat hoor ik graag. En hoe lang heeft u hier gestaan? Cola cream. Hoe lang heeft u deze tent gehad? Dat zeg ik toch? Bij de 40 jaar. Bij de 40 jaar. Het begin van... U... Nee, ik ben in de jaren 80 gekomen. Maar kijk, het begin van Kwaku was Amsterdamse Poort. Dat was ik er al, ja. Maar toen had je geen standjes, hè.
Alleen maar ja, voetballen. Maar, dus ik praat nu met een van de grondleggers van Kwaku. De grondlegger, nee, niet direct. U stond erbij. Sympathisant geweest van Kwaku. Pardon? Ik ben altijd een sympathisant geweest van Kwaku. U bent een sympathisant, maar u bent er vanaf het begin bij geweest. Vanaf het begin, maar ik had geen stand. Ik was supporter. U was verbonden? Alleen maar naar voetballen. Maar ik had geen stand. Oh, en wat deed u dan? Wat zei u? Wat deed u dan? Hoezo? Ik had geen stand toen de tijd. We keken alleen maar naar voetballen, want Kwaku was voetballen. Ja, dat weet ik. U was voetballer vroeger? Nee, supporter. Supporter, oh, u kon gewoon kijken? Want toen de tijd had je verschillende verenigingen. Ja? Van Oost, West, Rotterdam, Den Haag, Arnhem. Dat was Kwaku. Oh, oké, was eigenlijk... Kwaku was voetballen. Dus Kwaku... Hartstikke druk. Dus Kwaku was een voetbaltoernooi? Ja, Kwaku was voetballen, ja. Maar dat is alles, de tijd is veranderd. Alles is veranderd. Dan moet je meegaan. En het is van een voetbaltoernooi ontwikkeld in een cultureel festival? Ja, toch, alles is veranderd. Je kan niet stil blijven staan. Het hele leven is ook veranderd. Ja, maar Kwaku blijkbaar staan. Kwaku is een evenement. Je komt mensen tegen die je 30, 40 jaar niet gezien hebt. Dat is Kwaku. En eten en drinken. Ja, dat is Kwaku. En dansen niet te vergeten, hè? Wat zei je? En dansen niet te vergeten. Ja, dansen ook. Welke Surinamer houdt niet van dansen? De vraag is aan jou. Ja, maar het gaat wel. Mag ik vragen hoe u heet? Hoe ik heet? In de Watergang ben ik Mala. Mag ik u hartelijk danken voor dit fijne gesprek? Ja, maar hoe gaat het met je? Met Brian gaat het goed, je ziet het. Ik ben aan het genieten. Kwaku. Kwaku time. Waar hang je uit de laatste tijd dan? Wat zeg je? Waar hang je uit de laatste tijd? Want volgens mij ben je all over the place. Ja, maar ik veel in Zuidoost. Ik woon in Zuidoost. Je woont hier zo, dit is jouw spot. Wat zeg je? Jouw spot is dit. Hier? Ja. Nee, het is voor de eerste keer, man. Eerste keer op Kwaku? Ja, de eerste keer. Serieus? Ja, het is veel te druk. Ja, maar dit is volgens mij druk. nog niet eens zo druk, toch? Maar dit is wel leuk, dit is wel leuk. Toch? Dit is wel leuk. Lekker in een hoekje zitten. Alles komt naar je toe. Als een magneet. Ja, maar het is wel fun. Het is fun, het is gezellig. Ja, maar een beetje, wat heb je een beetje beleefd hier vandaag, dingen? Niet zoveel. Heel veel mensen, heel veel bekenden. Zoals jullie. Mensen die even een praatje komen maken. Ja, heel erg ook. Vragen hoe het met je gaat. Ik ga zo richting de stand van 1 voor 12. Daar zijn ze bezig met een actie voor een bus, voor een tehuis in Suriname. Dus dan ga ik daar helpen even. En wat voor actie is dat? Het is een hou me ten goede. Het is voor een tehuis, voor een bus, voor ik weet niet hoe dat tehuis heet. Hou me ten goede. Maar ga maar naar de stand van 1 voor 12 en dan kom je het wel te weten. Oké. Hey, en ben je nog te zien binnenkort ergens of te horen? Ja, ik was gisteren bezig, maar... Dat was gisteren? Volgende week weer de Pride. Volgende week de Pride, oké. Het gaat je goed, hè? Dankjewel. Het leven lacht je toe. Ik doe hartstikke mijn best. Ja, en ga je nog naar Suriname binnenkort? Weet nog niet. We zijn bezig met shows in december, maar dat is allemaal toekomstmuziek. Oké dan. Hey, hartelijk dank namens Kulturu TV. Geniet van deze prachtige dag. Dank je voor het fijne gesprek. Dankjewel, Kulturu. Hi, ik ben Brian B. en blijf kijken naar Kulturu TV. Werken bij Defensie.nl. Kijk eens aan. Ja. Is dat het? Ja, zeker. Ja? Ja, zeker. Dat raad je aan? Dat raad ik zeker aan. Zo, en jullie staan hier op Kwaku? Wij staan op Kwaku. En dit is een initiatief van? Het ministerie van Defensie? Of? Dit is een initiatief van het ministerie van Defensie. Wij gebruiken deze evenement van Kwaku om mensen op een laagdrempelige manier kennis te laten maken met Defensie. Dus mensen kunnen komen, mensen kunnen kijken, mensen kunnen met ons praten. En dan kunnen wij hun een beetje vertellen van oké, wat doen wij? Wat zijn de mogelijkheden bij Defensie? En zodoende dat ze misschien geïnteresseerd zijn om iets bij Defensie te doen. Dat is uiteindelijk wel de doelstelling. Want er is een carrière mogelijk bij Defensie? Er is zeker een carrière mogelijk bij Defensie, ja. Dan zijn jullie volgens mij goed bezig hier. Dat mag ik graag geloven. Want volgens mij lopen hier wel potentiële kandidaten rond.
Er lopen zeker potentiële kandidaten rond. Ja, zeker. Ja. En mensen zien, en dat wil ik wel benadrukken, mensen zien ons als militair lopen. En dat zijn wij natuurlijk. Maar er is zoveel meer mogelijk bij Defensie. Want ook als je zeg maar een burger bent en je zegt nou dat militaire pak dat is niks voor mij. Of ik ben niet meer op de leeftijd dat ik denk van oké, dat ga ik allemaal doen. Dan is het nog steeds mogelijk om een carrière bij Defensie te krijgen. Maar dan als burger bijvoorbeeld. Dat is heel goed mogelijk. Of je hebt een carrière gehad bij Defensie. En je zegt van, oh, dat miste ik toch wel. Ik heb nu wel een leuke baan. Maar ik zou daarnaast toch nog wel een beetje dat militaire kunnen doen. Dan is dat ook mogelijk. Maar dan kun je dat doen als reservist. Dus wij proberen daar aansluiting op te vinden. En die is er. Dankjewel. Alsjeblieft. Ik ben helemaal bijgepraat. Graag gedaan. Heel goed. Mag ik je danken voor dit hele fijne, graag gedaan. prettige, korte gesprek. Graag gedaan. Zo, hoezo? Hi. Hallo. Hoe is het met u dan? Met mij gaat het goed. Ja? Ja. Je bent op Kwaku. Ik ben op Kwaku. U vermaakt zich op Kwaku. Ik heb het heerlijk. Het is alsof ik in Suriname ben. Want u komt uit Suriname? Ik ben een original Surinaams, ja. Original? Als ik hier ben, heb ik het gevoel dat ik even thuis ben. En dit zijn de momenten, dus behalve dat ik af en toe naar Suriname afreis, voor 1200 euro en meer, reis ik hier voor hoeveel een kaart? Entreekaart 20 euro. En dan heb ik ook een beetje onder dezelfde omstandigheid hier. Dat is die energie die ik voel van elkaar. Dat we met elkaar zijn ongedwongen, gewoon lekker relaxed. En als je thuis gaat, dan word je weer opgezogen door het dagelijks leven. Maar dan ben je van, wat weet ik, meer energiek ben. En dat zijn jullie. Dus... maar ik heb nog een verrassing. Want jullie volgen me ook op een pagina, The Woman Next Door. Woman Next Door. Ik heb een verrassing en dat is, ik ga het theater in. Ja, Woman Next Door gaat het theater in. 7 november, koop je kaarten. Volg me op een pagina en dan heb je daar alle informatie. Ik ga 7 november de theater in en ik ga bij praten over de dingen waar ik het altijd over heb. Over pijn, over verdriet, over de liefde. De items waar ik het vaak al over heb, maar nu live. En verhalen die jullie nog niet gehoord hebben. En jullie weten, een bron van inspiratie, ja. En ik heb entertainment, dus het is niet alleen takkie, het is ook gezelligheid. Ik heb Baas Berg die komt spelen, de vriend Ruto, die komt met de Koto-show. Ik heb een hele goede dichter kunst. Hermano die komt een mooie voordracht doen. En John Oldenstam komt zingen. Dus een onvergetelijke avond ga ik jullie bieden. 20 euro. En bestel je kaarten, volg me gewoon op een pagina. Want ik ben even het telefoonnummer kwijt, maar via een telefoonnummer. Ik hou van jullie! Hey, goedemiddag dames, goedemiddag dames. Hallo allemaal, hoe is het met jullie dan? Goed, met u? Oh, heel fijn, heel fijn. Hey, jullie lopen op Kwaku? Ja, we lopen lekker een beetje rond. En wat gaan jullie doen? Een beetje rondkijken, kijken wat er allemaal is, lekker eten. Ja. We gaan lekker eten halen. En komen jullie vaker op Kwaku? Eerste keer. Ik heb wel heel vaak. Eerste keer veel Kwaku. En vertel, wat doe je dan als je hier bent? Ja, een beetje feesten, een beetje... Ja, ik vind het heel leuk om met deze dingen allemaal te gaan. Nou, ja, ik ga de cocktails zoeken. Ja, we gaan cocktails en ik zoek de muziek. Ja. Oké, dus iedereen zijn ding zo. Ja. Een beetje eten, een beetje Zeker. entertainment, Oh een beetje dansen. Ja, zeker. Hey, maar ja, jij bent vaker geweest hier, hè? Ik ben vaker geweest, ja. En voor jullie de eerste keer? Ja. Maar voor jij hebt vergeleken met vorig jaar? Ja, vergeleken met vorig jaar. Even denken hoor. Ja, eigenlijk hetzelfde wel. We zijn er nog net pas hoor, maar ja, het is elk jaar gewoon hetzelfde. Het is gewoon gezellig, dus ja, echt leuk. En wat is het leukste? Ja, toch wel een feest hoor. Ja, feesten vind ik wel het leukst. Ja, dat vind ik wel het leukst. En jij het eten, hè? Ik sowieso wel het eten, ja. Ben benieuwd. En wat heb je allemaal gegeten tot nu toe? Nog niks, dus we moeten nog gaan zoeken. Daarom ben ik benieuwd. Girl! Ja! Hey, je moet echt, want wij zijn ook onderweg. Ik ben een beetje, ik voel hem ook. Maar als je nog tips hebt, dingen waarvan je denkt van... Heb jij iets voor mij waarvan je denkt wat lekker is hier? Ik zou zeggen, pak een tillo, pak een kip. Kip. Altijd de kip. Altijd de kip. Kip. Is altijd kip. Je hebt ook een barbecue, hè? Oh, lekker. En jij? Ik lust alles. Ik ben echt voor alle markten thuis. Alles. Elke... Oh, dus jij bent makkelijk? Ja, tuurlijk. Oh, vandaar dat je ook zo'n tank wil? Oh, daar hoef ik niet per se in hoor. Ik wil echt voor het eten. Ja. Ja. Hey, oké, vermaken jullie? Ja. Heb een hele fijne middag. Ja, jullie jullie ook. Maar waar komen jullie vandaan? Den Bosch. Den Bosch, ja. Oké dan. Oh, Brabant. Ja. Waar komt u vandaan?
Ja, ik kom ook uit Brabant. Nee joh! Maar dan? Dat ga ik niet zeggen. Oh, dat is geheim. Ja, dag. Oké, ik kom uit Nieuw-Vosselmeer. Wie? Ja, daar ga je. Ik weet niet wat dat is. Zoek dat maar eens uit. Wat is dat? Ik ken dat ook niet. Nieuw-Vosselmeer. Nieuw-Vosselmeer. Vosselmeer, zeggen ze dan. Vosselmeer. Hey dames, mag ik jullie hartelijk danken voor dit fijne gesprek. Ja, heel bedankt. En tot de volgende keer, hè. Tot de volgende keer. Weten... Zie je nog aan. Doe me! Houdoe! En abonneer op de... Ja, ja. En zelfs met een jurk willen ze bij Defensie. Kijk. Helemaal in voorbereiding. Ze gaat de sprong wagen. De sprong in het diepe. En dan gaat ze. En dan gaat ze. En dan gaat ze. Ja, hoor. En touchdown. Zo. Alles is mogelijk bij de landmacht. Een gele roos. Goedemiddag. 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 Een prachtige roos heb je aan. Ja. Your flower is amazing. Thank you. Amazing. Thank You look you. like a flower and you wear flower. Yes. So you're on Kwaku Festival here? Yes. And I live in Amsterdam. You live in Amsterdam. Yeah. So you come here frequently? Yeah. This is not your first time? Today is the first time for this year. I come to Kwaku. And last year you were here also? Yes, yes. And the years before? Mm-hmm. And you enjoy years it? Years before. I'm here now 20-something years in the... 26 20-something years in Netherlands. Okay, and where are you from? I'm from Liberia. Liberia? Yeah. Okay. And how did you end up here? Yeah, I end up with here. Yeah, I'm here with my family. Okay. My mother is here, my sisters, all of us are here. So you came here and now you live here. Yeah. And how do you experience being in Holland? I love being in Holland. Holland is very nice. It's good. It's nice? Yeah. And what is nice about it? Can you tell me what you really enjoy about the Dutch culture? The security. The security? Yeah. And they are friendly. They are welcoming. So it's what I enjoy in Netherlands. I know in Netherlands they don't speak, there is Dutch, but they speak English. So when you don't know how to speak Dutch, so that when you know how to speak English, so they can understand you more. So that's why I love here. I love Netherlands. Netherlands is hello. Take you grabasi ano sheng, masapemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambumfui ala. And you have been here 20-something years? Yeah, let me say 21 years now in Netherlands. I came here 2001. 2001? Yeah. And on the festival here, you enjoy? Yeah. So we have, yeah. You dress nice, you look good, no more jackets, so. You like the summer? I love, not like, I love it. You love the summer? I love it. I love it. What are your plans for today? My plans today, I don't really know. I just came in. I don't really know my plans today. You just arrived? Yes. And you're going to look around. May I thank you for this wonderful Thank you. It's my pleasure. Nice meeting you. Nice communicate with you. Okay. Thank you very much. You're welcome. Ja. Ja, maar door. Laat maar zien wat je hebt. Laat maar zien. 4, 5, 6, 7. Ja. Hiermee gaan we het doen de komende tijd. Work it. Geef me er nog 5. Drop 5, mooi. Kom op. Nog eentje. En die laatste. En die blaast naar je tieten. Kom op, hoger. Oké dan, ja man. Heel fijn, dankjewel. Hey, dit is Koninklijke Marine. Hey. Ja? En hoe was dat? Hoe was dat om te doen? Ja, maar in het begin is het wel een beetje licht. Maar dan wanneer na 7 keer doet, is het kapot zwaarder. Het gewoon zwaarder. Maar dit is wel noodzakelijk, hè? Ja, sowieso. Als je bij de marine wil. Ja, dus je moet je sowieso die toptraining volgen. Dus, bikkelen, jongen. Ja. Maar ik kan je zeggen, Schaafworp, zou ik moeten zeggen. Ja.
Kijk hem glimmen. Iets van jou, toch? Marina? Over 2 jaar wel. Over 2 jaar? Ja, Hoe lang duurt de opleiding? Het duurt wel even, een aantal maanden. Aan de Ja, maand? ligt aan wat je gaat doen bij de marine. Ligt aan welk werk je gaat doen. Je krijgt eerst een basisopleiding en daarna krijg je beroepsopleiding binnen het deelgebied waar je werkzaam bent. En hoe lang duurt zo'n basisopleiding? Die duurt, even kijken, volgens mij 10 weken. Maar het kan zijn dat ik me vergis, excuus. Maar een week of 10, zeker 10 weken, ja. En daarna kun je de keuze maken? Opleiding, ja. Dan word je of technische dienst of logistieke dienst, operationele dienst. Dat kan wel tot 1 jaar duren of langer voordat je operationeel inzetbaar bent binnen je dienstvak. Ja. Oké dan, goed bezig hier zo. Ja? Oké, alsjeblieft. Goedemiddag, wij zijn Kulturu TV. Ja, mooi cultuur, maar ja, zo ja. Hey, ja. Goedemiddag dames. Goedemiddag. Hoe maken jullie het? Alle drie tegelijk. Prima. We hebben niets te klagen. Ik ga mijn bril ook opzetten, hè, want ze hebben hun bril op. Nee, maar u bent een kwakkoe, u vermaakt zich. Eigenlijk is het de eerste keer dat ik dit keer... Ik woon niet hier, hè. Ik ben met vakantie, maar het is mijn eerste week in Kwaku. Nog een keer? Mijn eerste week Kwaku. U woont niet hier? Nee. Mag ik... Suriname. U komt uit Suriname? Ja, Suriname. Maar ik vind Kwaku niet zo leuk meer als voorheen, hoor. Het is meer commercieel. Commercieel geworden? Ja, geworden. Daarom zeg ik, het is niet zo leuk meer als voorheen. Want u bent hier vroeger ook geweest? Wat zegt u? U bent hier vroeger ook geweest? Ja, daarom ik vergelijk het toch. En hoe vergelijkt u het dan? Dat zeg ik toch, vroeger was er een andere sfeer ook. Maar nu draait het alleen maar aan moneymaking en het is ook zo duur geworden. Natuurlijk is alles duurder geworden, maar het moet toch betaalbaar zijn voor, voor iedereen. Maar u begrijpt wel waarom het duurder geworden is? Ik denk de belasting, alles is duur. Beveiliging? Beveiliging, alles. Het is wel beter georganiseerd. En alles kost geld, dat snap ik natuurlijk ook. Dat wel. Maar ondanks dat? Het is toch leuk. En wat ik vooral leuk vind, dat ik oud-bekenden tegenkom, zoals mijn schoolvriendin hier. Ja. Dus het is altijd leuk. En hoe lang zijn jullie al vriendinnen? Ik weet het echt niet, 18 jaar. Bijna 40 jaar. Middelbare school, ja. Ja, op de middelbare school hebben we elkaar leren kennen, korfbal. 60-plussers. Ja. Nee, 65-plusser voor mij. Ik nog net niet. Nog net geen 65. Ja. Looking good. Ja. Ik durf het niet te zeggen, maar ik zie niks. Ik zie niks. Hij is iets ouder. Ik ben verbijsterd. Ja. Ik ben 66. Ja. En jij bent ouder. Veel ouder hoor, Marta. Hoe oud ben je? 66. Oh, ik word 67. Ik ook. Oké. There we go. Altijd baas boven baas. Ja, hè? Nee, want ze gaan ook voor het eerst, dus we komen elkaar. Jazeker. Oh. Henk Marcet, Swag, groeten op Beekhuizen, wie nog meer? Meneer Billy Becker van Dijk, Cynthia, Henna, Jon en Beryl, Minouche en Micha, allemaal. Alle buurtbewoners van Dijk. En bij Beekhuizen, de groeten. Beekhuizen en Van Dijk. Yes. We zijn blij dat jullie ons hebben uitgekozen tussen al deze duizenden mensen, toch? Jawel. Veel, ja. Dankjewel. Dankjewel voor het hele fijne, prettige gesprek. Dag, dag. Ondertussen op Kwaku. Vanuit de hoogte kijken we neer op de mensen. En het raakt almaar voller en voller. En het publiek wordt steeds kleurrijker. Het is een genot om hier tussen te mogen lopen. Dit is echte saamhorigheid. Hier voel ik eenheid. Hier zijn de mensen samen. Hier wordt genoten. Hier wordt gegeten. Er wordt zelfs gedanst, zie ik. Ja. Kwaku.
Wat heb je gedaan? Oh ja. Waar kom je vandaan? Nou, ik heb een fantastische dag. We hadden vandaag een Biggisma Day bij La Spang. Prachtig. Voor ouderen, Surinaamse ouderen. Die komen ieder jaar hier. Dit is de tweede keer dat we het hebben moeten doen zonder Irene Geffrey. Irene Geffrey, dat was de oprichter van de Biggisma Day. En die is in 2024 ons helaas ontgaan. Het is ons vooruit gegaan, het is geroepen. Maar haar nagedachtenis leeft voort in de mensen, in de Biggisma Day. En vandaag hebben we haar herdacht met de Irene Geffrey Biggisma Day. Niet alleen, maar ook een award. Want vorig jaar hebben we de Biggisma Day naar haar vernoemd. En dit jaar hebben we een award uitgereikt aan iemand die zich verdienstelijk heeft gemaakt. Als een van de eerste zeg maar vrijwilligers. Die heeft dan een award gekregen in naam van Irene Geffrey. Nou, dat is een prachtige dag. Veel Surinaamse ouderen die zich heel betrokken voelen, maar ook die het leuk vinden om een dagje uit te gaan. Die hebben hier gebruik van gemaakt. Het wordt allemaal geregeld. Ze worden opgehaald, ze worden ontvangen, ze krijgen een gratis toegangskaartje. Ze worden voorzien van een hapje en een drankje. En ze krijgen ook wat informatie. Vandaag hadden we informatie van een arts die het heeft gehad over lifestyle en voeding. En ja, hoe kan je gezond leven? Ze noemde leven met de regenboog. Dat begrip introduceerden ze hier. Dat mensen in hun voeding moeten kijken dat de kleuren van de regenboog daarin voorkomen. Omdat ieder kleur van de regenboog een van de voedingsstoffen meegeeft die je nodig hebt om gezond te leven. Nou, dat was voor mij een hele mooie, niet alleen, maar ook zeg maar informatieve inleiding van die arts. En daar heb ik veel aan gehad. Ja, en ik hoop anderen ook. Dus dit soort activiteiten, ja, het komt ieder jaar terug, maar moeten we vaker doen. Ja, en ik zie het is ook heel kleurrijk. Ja. Ik zie daar een mooie kotomissie zitten, daar in mooie kleurrijke kleding. Ja. Heel mooi, de mensen zijn zien er echt mooi uit, ze zijn uitgedost. Mooi. Maar dat komt onder andere door de Biggisma Day die we georganiseerd hebben. Voor een groot deel voor Surinaamse ouderen, maar ook anderen zijn welkom. En je merkt het, de mensen die zijn uitgedost in hun Surinaamse klederdrachten. En ze maken er een leuk feest van. Ja. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Hartelijk dank voor dit fijne gesprek.
En hier op Kwaku, waar alles door elkaar loopt, iedereen door elkaar danst. Is het nog altijd feest. Er wordt gelachen, er wordt gedanst, er wordt gespeeld, er wordt gegroet. Nog meiden. Kwaku Festival 2025 op het Anton de Kompark. Ja. Hoe gaat het met u? Gaat lekker. Ja? Hi. Ik zie u staan en ik denk, ik moet met u praten. Waarom ben je speciaal naar mij toe gekomen? Waarom? Ik vond het belangrijk, maar ik vond het ook belangrijk dat je naar mij toe komt. Ik vond het fijn om naar u toe te komen. Ja, plaag je. Dat was gewoon een grap van me hoor. maar Ik ben een grappenmaker. Nee, maar wie wil er niet naar je toe komen? Ja. Zoals je erbij staat. Ja. Je bent een magneet. Zo. En nu maak je mij verlegen. Nee. Ik ga je niet laten blozen. Nee. Maar even maakt u een beetje? Ik ben net aangekomen. Dus ik ben komen kijken wat er vandaag gebeurt. Maar ik ben als elk weekend hier hoor. Ik bedoel elke zondag zo. Ben ik even aanwezig. Dus u bent een vaste bezoeker van Kwaku? Ja. U komt uit Amsterdam? Ik kom uit Diemen. Uit Diemen? Ja. Maar tegen Amsterdam? Omgeving Amsterdam, ja. Eigenlijk een beetje Amsterdam. Ja, kan je zeggen, maar ik ben altijd in Amsterdam. Oké. Ja. En u komt hier ieder jaar? Hoe bedoel je ieder jaar? U bent ieder jaar op Kwaku? Ja, kijk, als ik heb soms dat ik weekenden moet werken, dus dat kan ik niet. Maar de weekenden dat ik vrij ben, dan kom ik wel. En wat trekt u aan Kwaku? Ja, gewoon de sfeer, het leuke, het is gewoon gezellig hier. Leuke mensen, je komt er ieder tegen. Ik begrijp je helemaal. Oh, wacht even, maar je bent hier niet alleen, zie je? Nee, ik ben niet alleen, ik ben de hele groep. Dat is vraag. Wacht even, kom hier. U bent die. En u bent? Helen, de partner van Kek. Goedemiddag. Goedenavond. Wat zei je vader van? Partner. Oh, partner. Ik vertel dat ze zijn vader. Partner. U woont ook hier zo Zuidoost. En u geniet ook? Ik geniet. Vooral wanneer ik met hem ben. We genieten samen. Maar komt u uit Suriname? Ja. Ja? Wanneer bent u voor het laatste Suriname geweest? December. Ja, december. Januari waren we terug. Oké. En er is wat veranderd hè, inmiddels? Ja, maar we zijn elk jaar in Suriname. Ja, we hebben plannen om gauw terug te gaan. Op vakantie. Vakantie? Maar met die nieuwe regering? Nou, ik ben blij met deze nieuwe regering. Ik hoop dat alles goed gaat. Want de vorige regering die er was, voor mij was het gewoon puinhoop. En je voelt de sfeer, zelfs hier in Nederland, dat iedereen ze voelen zich happy. Ze voelen zich blij dat er een nieuwe regering is. Dus je voelt de sfeer, de verlichting. Mensen zijn anders, je ziet iedereen naar elkaar toe lachen. Maar een tijdje was het gewoon van een soort van afstand, een kloof. En daar had die vorige regering voor gezorgd. Maar daar moeten we het niet van hebben, maar we gaan niet meer over die praten. Het is gewoon van, het volk zal nu massaal staan achter deze regering. Het volk heeft gesproken. Het is te hopen. Samen bundelen en gebed. Meer kunnen we niet doen. Maar u steunt ze? Ik steun ze. Ik ben niet partijdig, maar ik steun ze wel. Omdat het gaat om het volk. En wat is het belangrijkste wat volgens u moet worden aangepakt? De zorg, de scholen en ja, de koers. Hè. De koers, want als de koersen stijgen, stijgen de prijzen. En als de koersen dalen, dalen de prijzen niet. Dus daar moet er wel wat aan gedaan worden voor de bevolking. Ja. Nog iets? Nou, ik heb niet veel meer te zeggen. Ik heb me al geuit naar het verleden, maar we kijken naar de toekomst. En we zijn blij met deze nieuwe president, een vrouwelijke president, mevrouw Simons. En meneer Rusland als vicepresident. Daar zijn we blij mee. Blijven steunen.
Doe ze de groeten voor me. Oké, wilt u nog mensen de groeten doen? Ik groet heel Suriname namens iedereen hier op Kwaku. Surinamers, we love you all. En we hopen het beste voor jullie. Maar we staan achter Suriname. Hartelijk dank voor dit prettige gesprek. Dank u wel, dank u wel. Dank u wel. Fijne avond. Grappenmakers. Grappenmakers. Which media is it? Which media is it? I know Belgium. Yeah? I have family in Belgium. Yeah, for real? Where? Antwerp, Merksem. Okay. Ah, that's nice. Yeah, I come here. I make music. I work with so many German, Dutch artists. Oh, okay. Yeah, I did. Yesterday I went studio with Caliber. Oh, okay. Yeah, we did a crazy song yesterday. Where, here? Yeah, here in Rotterdam. Oh, and what's your name? Oster. Oster. Yeah, Oster. Pleased to meet so, you. Remember that face, bro? Oster. Okay, thank you. Pleased Thanks. to meet you. And where can we see you? Instagram, Oster 4000. Instagram, so OSTER 4000. Like I told you, remember that face? Yep. Culture TV, shout out to Culture TV. Shout out to Suriname, shout out to Curaçao, shout out to Bonaire. We say it like that? Shout out to Amsterdam, shout out to Rotterdam, shout out to the whole Holland, Belgium, Holland. That's the same shit, you know what I mean? En ik kom familie tegen. Ja, tuurlijk. Op Kwaku. Ja, natuurlijk. In Amsterdam. Ik heb je nog nooit gezien, maar ik heb je wel gevolgd. Ja, en de beste, en ik lach er nog steeds om, is Welcome to the Camara's. Hey, tuurlijk. Ik zeg, dat is mijn neef of mijn oom, het is familie van mij. Kijk, wij Rutjes zijn allemaal familie van elkaar. Ja, toch? Ja. Dus eindelijk zie ik je. Dus, Nee, fijn, hoe gaat het? Ja, want je gaat naar Kwaku nu? Ja, ik ga naar Kwaku. Maar zo laat? Sorry. Ja, we willen Passion zien. Oh. Passion en ze zijn al begonnen eigenlijk, maar je weet, sommige mensen zijn laat. Ik ga geen namen noemen. Nee. Die persoon daar, die zijn laat. En Passion en gewoon lekker gek, die sfeer, die Surinaamse sfeer voelen. Even sfeer proeven. Ja, precies. Oké dan. Ja. Nou, fijn dat ik je even zie. Ja, natuurlijk. Ga je even een brassen geven? Natuurlijk. Familie? Ja. Familie, Rutsch. Ja, echte Rutsch, hè. Dankjewel. Bloed, hè, niet nep. Ja, niet nep, hè? Niet gekocht. Oké. Dit is het weer. En als je nog geen abonnee bent, doe dat dan nu. Volg Kultura TV online of via social media. Insta, TikTok, YouTube, Facebook. Like, subscribe en join the club. En als u een verhaal heeft dat u wilt delen met Kultura TV, dan kunt u contact met ons opnemen door een e-mail te sturen. Naar info@kulturu.com. En als u dat te omslachtig vindt, kunt u natuurlijk ook altijd gewoon even bellen. Het nummer staat hieronder in beeld. Wij van Kultura TV komen graag bij u langs voor een prettig gesprek. Fijne dag. Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti rutu. Oteng zonde 3 Augustus na ini vipranasi
Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie, nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea ode ook toe aanwezig. Helen Meinals is uw gastvrouw. Poku ode fu, arki tori. Master Kaseko. Big time. Op maat. Pasensi familie en Esse en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early Bird tickets 17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 's nachts. Na Fosteng Grand Gala 2025 Cotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move.